Dag omhoog. Start afgevlacht. Start gaat niet door. Deelnemers, alstublieft, blijf in de buurt. Startvrij. En blijf erbij, dames en heren, want na deze koers gaan we de winnaar trekken van de consumentenactie. Als u in de zevende koers het juiste nummer heeft aangekruist, dan valt u misschien wel in de prijzen. Wat? Paarden in het startvak. En de start is in één keer goed, weliswaar iemand op de grond, maar het loopt allemaal goed af. De deelnemer die daar wat last van had, die mist de start dan wel een beetje. En dat is Ulrika Viola. We gaan de eerste bocht in en Wim Brouwer die voegt de woord bij. Daad en neemt de leiding met part nummer 1 Wisconsin River. 3 rondes te gaan. Aan de buitenzijde komt daar de aanval van US Postal. En aan de binnenzijde zit daar goed bij Secret Nora. Galoppade voor Farena Meadow, een van de favorieten. Die springt weg en werd binnendoor gepasseerd door Uranti Forest. Daarachter het beste gestart uit de tweede band is US Toscana en anderhalf. Verlengte verder weg Arnold de Wit met Run for Roses. En twee paarden die liggen iets verder weg. Dat zijn Jonna Medo met Hilde Hofstra. En daarachter is het paard dat wordt gereden door Tineke Greving, Spice Princess. En die heeft dus een wat ongelukkige start gekend. En grote achterstand is er voor Ulrika Viola. Paarden komen in de rechte lijn voor de tribune. Straks nog 2 rondes te gaan. En het zijn de heren vooraan die de lakens uitdelen. Wisconsin River en aan de buitenkant zijn de US Postal. Nummer 7, galop nummer 7. Daarachter, terwijl er bij US Postal wat loshangt aan de band. Maar ik geloof niet dat het heel ernstig is. Aan de binnendoor schuift op Secret Nora. En achter Secret Nora is er dan Uranti Forest. Uranti Forest die wordt op 2,5 lengte gevolgd door part nummer 2 Farena Meadow. En achter Farena Meadow is er dan Run for Roses. En dat lijken op dit moment de paarden met serieuze kansen op een goede klassering. Waarbij Wim Brouwer en Wisconsin River het tempo nog altijd bepalen. Wisconsin River heeft een lengte voor. Maar Fred Handelaar zit er dichtbij met US Postal aan de buitenkant. Maar krijgt natuurlijk wel een onvoordelig parcours. En aan de binnenzijde daarachter. Trekt heel voordelig mee. Greta Postumus en haar Secret Nora. En op de vierde plaats zijn outsider Dickie Hoff met zijn Uranti Forest. Paarden komen in de rechte lijn voor de tribune. Straks nog een ronde te gaan. En het is aan de kop van het veld Wisconsin River. Op de tweede plaats US Postal. Aan de binnenzijde Secret Nora. Dan Uranti Forest. En daar komt Farena Meadow nu naar voren in het tweede spoor. En erachteraan gaat het nummer 9 van Run for Roses. En die wordt gereden door Arnold de Wit. Paarden gaan naar de overkant van de baan. Wisconsin River heeft de serie al gewonnen en pakt nu wat voorsprong. Aan de buitenzijde kreeg US Postal het even iets moeilijker. En binnendoor schuift op Secret Nora. US Postal pakt het weer op en brengt daarmee Farena Meadow naar voren. En aan de binnenzijde loopt geen meter te veel Uranti Forest. En zo koersen de paarden af op de laatste bocht. En het is nog altijd Wisconsin River die een lengtevoorsprong heeft. US Postal aan de buitenkant wil van geen wijken weten. En aan de binnenzijde zit daar nog altijd mooi geplaatst die Secret Nora. En zo komen we in de rechte lijn en waaiert het veld uiteen. En komt daar ook de eindsprint van Farena Meadow. Maar Wim Brouwer die trapt even op het gaspedaal en die gaat op weg, denk ik, naar de overwinning. Farena Meadow komt heel hard, maar net niet hard genoeg.